U kijkt naar het weerjournaal van Weerplaza. Vandaag al een prachtige lentedag op veel plaatsen met flink oplopende temperaturen. Dat was aan het begin van de dag niet overal het geval, want in het noorden kwamen we nog wel wat wolkenvelden tegen, maar geleidelijk aan zagen we die wat oplossen en steeds verder naar het noorden trekken. In het binnenland lokaal wat stapelwolken, maar verder scheen de zon. Prachtig weer dus en dat schitterende weer dat houden we voorlopig ook nog wel. We krijgen vanavond te maken met brede opklaringen. Hier en daar misschien wat sluierwolken. Maar verder stelt het allemaal niet veel voor. Temperaturen dalen wat, naar 11 tot 14 graden. En in de nacht zakt het kwik verder. Het koelt af naar 4 tot 7 graden. In het noorden van het land zou opnieuw wat nevel kunnen ontstaan. Misschien lokaal een enkele mistbank. Overgaand in wat lichte laaghangende bewolking. Dat moet morgen eventjes gaan oplossen. Maar dat gaat vrij snel en daarna schijnt ook in het noorden de zon geregeld. Er staat een zwakke tot matige wind uit het zuiden tot zuidoosten... En het wordt 18 tot maar liefst 21 graden in het zuiden. Alleen op de Waddeneilanden blijft de temperatuur iets achter, daar wordt het ongeveer 15 graden. Schitterend lenteweer dus, wat in het weekeinde helaas geen vervolg krijgt. Want zaterdag trekken er veel meer wolken over, kan er ook een enkele bui vallen. Zondag valt er een bui, met name in het binnenland en is het in de kustgebieden hoofdzakelijk droog. De zon schijnt af en toe, temperaturen halen maximaal zo'n 14 graden. En vooral zaterdag staat er bij zee een stevige wind. Maandag lijkt het dan wel weer droog te zijn, maar de temperatuur temperatuur doet nog verder een stapje terug naar 11 graden met een stevige noordwestenwind ditmaal. Nou, de temperatuur jojoot wat, want waar we dus van hoog komen en redelijk diep zakken, gaat het kwik na maandag weer in eiltempo omhoog en komen we alweer vlot boven de 15 graden. Overigens is dat ook geen lang leven beschoren, want het blijft een beetje op en neer gaan de komende 14 dagen. Ik ben Marco Verhoef van Weerplaza.nl